Clarence Persson. Ik ben Jeffrey Oeles. Ik ben 25 jaar. Ik ben 24 jaar. Hoe ik hier terecht ben gekomen is door mijn neefje, Jeffrey. Ja. Neef of niet, vandaag zijn Clarence en Jeffrey keiharde concurrenten. Ik ben degene die hem eruit wettelt. Dat weet iedereen. Toch? We zullen het zien. Clarence en Jeffrey doen als duo mee aan dansbattles. Maar zometeen gaan de zelfverzekerde neven op de solo toe. Halen de wedijverende neven het wel? Wie zal de jury het meest overtuigen? Clarence gaat als eerste de tweestrijd aan. Ik denk dat ik punten ga scoren met eigenlijk mijn stijl. Ik hou van om met het publiek te spelen. Kijk nou, dat is color coordination, daar ben ik dol op. Ben je helemaal klaar voor je auditie? Ik ben er klaar voor. Ik wens je veel succes. Dank u wel. Please let us have your attention. You are now about to enter another dimension. Rock a party in the B-girl stand. I'm rock on the floor, make the fellas wanna dance. Rock a party in the B-girl stand. I'm rock on the floor, make the fellas wanna dance. Rock a party in the B-girl stand. I'm rock on the floor, make the fellas wanna dance. Rock a party in the B-girl stand. I'm rock on the floor, make the fellas wanna dance. You really showed a lot of dance styles in a very short time. I really enjoyed that. I really did. Thank you. Thanks. Beste look van de dag, Clarence. En het is looks alleen doen het hem niet, dat weet ik ook. Hè. Maar ik heb er echt van genoten. Het was super. Clarence, goed nagedacht over je presentatie. Goede outfit, originele routine. You nailed it. Ik vond het heel erg leuk. Vandaar krijg je deze pas. En dat is jouw entreebewijs voor de tweede ronde van Bootleg Mark Jackson. Gefeliciteerd. Je hoeft niet in je kruis te kruipen, ik pas hem zo wel. Yeah. Ik heb het gehaald. En dat is één. Trots pronkt Clarence met zijn VIP-pas. Jeffrey wacht een zware taak. Treedt hij in de danssporen van zijn neef en zien we ze samen terug in de tweede ronde. Ja. Nu jij nog. Ik ben degene die hem eruit bettelt. Dat weet iedereen. Toch? We zullen het zien. Move like Michael Jackson. Welkom terug bij Move Like Michael Jackson, waar Clarence dolgelukkig is met het behalen van de tweede selectieronde. Zijn neef Jeffrey wil bewijzen dat hij net zoveel talent heeft. Als ik straks voor de jury sta, dan zullen ze ook merken dat ik echt een eigen stijl heb, een eigen karakter, een eigen ding zeg maar in de dans. Ik heb verschillende danssoorten, zeg maar, dansstijlen. Ik doe jazz, ik doe klassiek, gewoon hip-hop. Dus zodoende probeer ik ze te imponeren. Je weet het. Ja, jij ook over een paar minuten. I'm trying to do it all tonight. I got plans. I got a certain lust for life. And as it stands, before it lands. But you can miss me with all that. Mark. So Jeffrey, or should I call you Mr. Rubber Band Man? You're very flexible and very stretchy, which is fantastic. I like your stuff, it was a bit quirky. Yeah, I liked it, very much so. Thank you. Well, Jeffrey, I had to commend you on your choice of music. I wouldn't have seen anyone be able to dance that brilliantly to that music, but you found all the proper accents. You kind of made the music come alive for me, and I really appreciate that. I enjoyed it. For me it's a yes. En voor mij is het ook een ja. Dus kom maar hier, Jeffrey. Dit is jouw pas. Yes. Hiermee heb jij recht op een plek in de tweede ronde. Hartstikke bedankt. Gefeliciteerd. Oké, geweldig. Succes. Oké, thank you. Yeah! Ja, man. Yes! Yes! Je weet hoe we het doen! Naar de top! Je weet hoe we het doen! Nou, ja.